Mensen, wat een heerlijk weer dat is. Jullie zien waarschijnlijk niet, want de lens gaat helemaal niet aan. De motor staat klaar. Ik heb zin om lekker te gaan fucking rijden. Ik wil wheelies oefenen. Ik wil gewoon heel veel dingen doen. Ik moet misschien mijn handschoenen meenemen. En de andere. Kijk eens aan, we zijn helemaal ready om lekker te gaan rijden. Oefenen met wheelies. Ik heb er fucking veel zin in. Ik hoop jullie ook. Vind je nou leuke video's? Doe alsjeblieft een duimpje omhoog. Dat zou ik heel erg waarderen. En vind je het nou leuk om te kijken? Abonneer lekker. En dan kom je vaker terug. Dan kun je vaker kijken naar mij. Let me through, let me through. Wat een windje, dat is echt normaal hè. Ja, hier naar rechts toe. Zo'n weg als dit is dus perfect om het gewoon te leren. Hierachter is ook een goede weg. Maar ik ga hier gewoon graag lekker op oefenen. Een beetje wheelies proberen te doen. Het is gewoon een leuke plek, een goede plek om gewoon te oefenen met wheelies. Dus woehoe! Ik kom steeds hoger. Let's go chat. Ik ga eens even mijn camera neerzetten en dan kunnen jullie gewoon kijken hoe hoog ik nu kom. Hij staat ook beter nu. Ik heb de suspensie aangepast, dus hij staat nu ook schuiner. Als in, dan staat hij gewoon veiliger op het pedaaltje. Ja, laat ik mijn GoPro er even afhalen en dan kunnen jullie eens even kijken wat ik dus allemaal doe. Hallo mensen. Kijk, nu kan ik hem zo neerzetten mooi. Nou, succes jongens met kijken naar mij. Want dat is wat jullie doen, jullie kijken naar mij. Wow. Het gaat echt wel beter. Mensen, het gaat steeds beter. Er komen wel wat voertuigen aan. Daarachter, dus ik moet een beetje uitkijken, maar het gaat wel steeds beter. Oké, ik ga jullie meenemen op mijn hoofd. Dan gaan we wat langere stukken rijden. En wat ik nog steeds aan het doen ben, want ik heb niet zoveel tijd gehad om te rijden, aangezien mijn motor onder de constructie was. Daardoor heb ik nog niet heel veel kunnen oefenen met video's. Daar ben ik nog steeds bezig met mijn achterrem oefenen en mijn clutches onder controle krijgen. Maar ik weet niet, als jullie de vorige video hebben gezien waar ik video's ging oefenen, zeker even doen. Want daar kan je heel goed zien dat ik daar heel inconsistent de hele tijd mijn clutches probeerde. En dat bijvoorbeeld niet omhoog kan, maar dat ik gewoon te laat mijn gas gaf. Of te laat mijn koppeling los liet schieten. Of te weinig los liet schieten. En dat heb ik eigenlijk nu amper nog. Oh, hij zit op mijn helm. Komt een vrachtwagen aan om mij doodrijden. Dus als ik voor die vrachtwagen wegrijd, dan moeten jullie abonneren en liken. En reageren. Ah, ik ga sneller. Het is wel echt het leukste plek
om te rijden is gewoon over dit soort wegen, want er is geen fucking hond. Ja, een paar van die mannetjes op dure auto's en ja, dat soort dingen. De buslijn. Dat geluid is fucking ziek, ouwe. Holy shit. Maar wij zijn spreken. Oh shit. Ja jongens, veiligheid boven alles hè, dus we moeten natuurlijk deze even goed vastzetten. Ja meneer, gaat u voor, gaat u voor, gaat u voor. Ik ben hier de asociale mogol. Kijk hoor. Ja hoor. Bye my back to the lobby, my fucking bitch. We kunnen ook gewoon door een wijk heen gaan rijden, dat is wel misschien wel leuker. Ja, kan wel. Het was overigens goed jongens. Nou, ik moet hier volgens mij wel echt uitkijken. Ik weet niet waar de flitsen staan. En ik heb geen flitswijs aanstaan. Ik had even lekker mijn AirPod in moeten doen. Maar dat heb ik niet gedaan. Ja, laat maar zitten joh. Oké, toch maar uitkijken. Ik weet dat die politie rijdt. Ik weet het gewoon. Alleen ik weet het oprecht, want dan rijdt die politie. Woe! Ik kan mijn kinderen niet gebruiken, anders mijn kinderen gebruiken. Oké, dit is misschien wel het meest bizarre wat ik in mijn leven heb meegemaakt, maar zoals jullie kunnen zien, mijn spiegels liggen gewoon bij mijn reet daar. En ik kom er nog achter, want hij valt zo meteen van mijn motor af. Ah, dit is echt heel bijzonder, dit moest ik gewoon even melden. Ik was editen en ik zie het, ik denk, ik krijg nou een keer, hoe kan dit? Hoe kan ik het ook niet hebben gemerkt? Echt bizar. Nou, nu weer toch naar de video. Kijk, links en de rechtsgas aan. Ook voor als ik naar rechts ga, gaat ook links en rechts aan. Ik had weerstandje moeten kopen, heb ik niet gedaan, maar ik heb ze binnen nu. Ik moest eigenlijk opzetten, maar ik heb eigenlijk helemaal geen zin te doen. Ik had zin om te rijden. Het is echt lekker weer en ik zag dat het ging regenen rond een uur of 1. En het is nu, moet ik even kijken hoor. Ja, 12:30 of zo. Behalve avond. En ochtend. Wat doet deze mogol nou joh? Bijna zeker dat die gast op zijn telefoon zit. Als je niet ziet dat het goed is voor zo lang, dan gaat zo langzaam weg, dan moet je telefoon weg. Moet je even langzaam kijken. Ik hou van dit ding jongen. Oh kut. Een spiegeltje gevallen! Nee! Ja, dit moet ik eigenlijk wel even pakken. Ik kan dat niet laten liggen. Ik heb het hier echt laten vallen. Hier. Hij is gewoon afgebroken. Kan je wel stoppen. Ja? Hij is gewoon afgebroken met dat balletje. Waar zal het spiegeltje liggen? Ik weet niet dat er op een hele auto aankomt. Huh? Spiegeltje, of niet? Ja. Oh ja, ik liet hem per ongeluk afvallen. Oh ja, top, ja. Ja? Yes, top, dankjewel. Ah. Spiegeltje ziet er nog behoorlijk goed uit. Oh, politie daar achter. Probeer er nog eens een neutraal te zetten op tijd, maar dat lukt hem niet. Ja. Het is jammer hè. Oh.
Oké, spugeltje valt dus in principe niet meer uit. Maar ik heb geen bootje om hem vast te maken. Maar weet je, raap het even op. Hoe groot is de kans dat je zo meteen een boete krijgt of zo? Ja. Ah, ik zweer, die politie ging rijden. De politie knows me, de police knows me. Sorry. Ik kreeg hem gewoon even niet door. En wat zie ik nou? Hij wordt vis! Nee! Nou jongens, dat is namelijk tijd dat deze binnenkort lekker een schoonmaakbeurtje krijgt. Dus dan wordt dat een nieuwe video denk ik. Voor de volgende keer. Gaan we lekker weer wheelien, stunten, oefenen, kloten jongens. Oh, heerlijk ding om te rijden. Mensen, bedankt voor het kijken. Tot de volgende video. Love you guys.